Ja, goedemiddag. Dit is een gedicht, bestaat uit 3 delen. En ik heb het geschreven voor een feestje bij de Haagse Kunstkring een paar jaar geleden. En ik heb me laten inspireren door de vrouwelijke emancipatie van het begin van de vorige eeuw. En het is volgens mij wel tijd om dat te herhalen in deze tijd van threadwives en conservatieve religieuzen, ook in politiek. Daar maak ik me wel zorgen over. Hier schuil ik onder de laag van alles wat meer stem heeft dan ik. De luidste stem heeft meer invloed dan al waarvan ik weet dat rechtvaardig is. Mijn ideaal is geheim. Kenbaarheid is een misdaad. Een vraag is verboden voor mij. Een antwoord gelijk aan verraad. Ik wil vrij zijn als een wilde vogel die vliegt in de richting van haar instinct. Niet als een afgerichte brievenduif die vliegt waar men haar zendt. Geef me vleugels en ik vlieg om de horizon te verkennen. Ik lever je veilige vrijplaatsen om te ontplooien en te groeien. Genoeg voedsel om na te denken, genoeg drank om jezelf te voelen. Geef me vleugels en ik vlieg om havens op te richten, waar we samen kunnen wachten tot de wereld klaar genoeg is om haar leed te kunnen verzachten en de toekomst te beginnen. Ik neem mijn vleugels en ik vlieg door schilderijen en verhalen. Ik bescherm, verenig en houd vol in de diepste, donkerste dalen. Het verlangen naar vrijheid is groter dan de angst. Voeten, waar heb ik jullie voor nodig als ik vleugels heb om te vliegen? Ik ga niet langer onderhandelen om te mogen bestaan. Ik ben geworteld, maar ik stroom. Ik ben geen engel en zolang ik leef word ik ook geen engel. Ik zal mijzelf zijn. Ik heb de levensberg beklommen, de stenen opzij geschoven en er bloemen geplant. Ik heb hersteld wat in puin lag en ik heb opgebouwd wat verwoest was. Mijn echo weer klinkt in generaties die na me komen. The future is female. Katke